Goedenavond iedereen en bedankt om vanavond wat tijd vrij te maken voor deze webinar. Mijn naam is Isabel Laleman en de komende 45 minuten zal ik jullie iets vertellen over het gebruik van probiotica in de tandheelkundige praktijk. Deze lezing is echt bedoeld voor alle tandheelkundige professionals, of je nu mondhygiënist, algemeen tandarts, of een specialist bent. Voor elk van ons is er wel een toepassing van probiotica in onze praktijk. Voor we starten, wil ik mezelf graag even voorstellen. Zoals ik al zei, is mijn naam Isabel. En in deze vreemde tijden, en zeker met het webinarsysteem, is het spijtig genoeg onmogelijk om elkaar te zien. Ik zorgde er echter voor dat jullie op zijn minst mij kunnen zien. En hier ben ik dan. Zo, nu weten jullie hoe ik eruit zie. En als we elkaar ooit tegenkomen in de toekomst, op een conferentie, een lezing of waar dan ook, dan weten jullie bij wie jullie terecht kunnen met al jullie vragen over probiotica. Op dit moment werk ik halftijds als parodontoloog in een privépraktijk in Leuven, in België, Kwadrant. En daarnaast werk ik ook halftijds als adjunct kliniekhoofd voor de universitaire kliniek in Luik. Daar ben ik ook actief betrokken bij onderzoek en onderwijs. Tot voor kort werkte ik voor de KU Leuven en daar begon mijn liefde voor de probiotica ook. Ik maakte er mijn proefschrift over dit onderwerp. En zo ben ik ook een beetje een ervaringsdeskundige, want ik heb er verschillende klinische studies zelf uitgevoerd, geanalyseerd, uitgeschreven over dit onderwerp. Maar genoeg over mij natuurlijk. En laten we teruggaan naar de reden waarom jullie je vooral inschreven voor dit webinar en hier aan het luisteren zijn, omdat jullie wat meer willen bijleren over probiotica. Als we naar de titel kijken die ik gekozen heb voor dit webinar, zien we dat de titel eigenlijk bestaat uit twee belangrijke delen. Probiotica in de tandheelkundige praktijk. Eerst zou ik graag wat meer in detail ingaan op de probiotica. Sommige mensen vragen zich nu af, probiotica, wat is dat nu eigenlijk? Maar eigenlijk zijn probiotica overal rondom ons. Als ik aan jullie nu zou vragen om zo snel mogelijk een probiotisch product in jullie huis of in jullie praktijk te zoeken, waar jullie ook zijn op dit moment, dan denk ik dat iedereen snel een product zou gevonden hebben. Ik denk dat misschien het meest voorkomende product het volgende zal zijn. Yakult, en als dat al niet Yakult is, dan waarschijnlijk één of andere yoghurtdrank. Probiotica zijn echter zoveel meer dan yoghurtdrinkjes. En probiotica zijn ook veel meer dan enkel melkproducten voor een goede of voor een gezonde darmflora. Op dit moment is de probiotische industrie eigenlijk echt een miljardenindustrie. En natuurlijk, de meest bekende producten blijven nog altijd de melkproducten, die vooral gepromoot worden voor een gezonde darmflora, zoals Yakult, Activia. Maar op dit moment zijn er eigenlijk tal van andere producten ook op de markt. Handen van beautyproducten, voedsel voor de huisdieren, enzovoort. De Belgen onder ons, ik ben misschien een beetje chauvinistisch, herkennen misschien de typische Belgische producten, bijvoorbeeld van Yoon, de ACN Wash. Yoon is een Antwerps bedrijf. Of het vloerkuisproduct van Crisal. Voor degenen die al goed naar de tekening keken, zagen jullie dat ik ook enkele tandheelkundige probiotica hier heb voorgesteld. Ten eerste het product van Gum, Periobalance, dat Lactobacillus reuteri bevat. En daarnaast het product Prebiora, dat eigenlijk drie verschillende streptococci bevat.
Laten we dan eventjes dieper ingaan op de meer wetenschappelijke kant van het onderwerp, want wat ik daarnet toonde is natuurlijk meer het populaire, de commerciële kant. Maar we willen natuurlijk graag kijken naar de wetenschappelijke onderbouwing van het gebruik van probiotica. Daarvoor wil ik samen met jullie graag eens naar de definitie van het WHO kijken, waar het probiotica gedefinieerd worden als levende micro-organismen die, wanneer ze in voldoende hoeveelheid worden toegediend, een gezondheidsvoordeel voor de gastheer betekenen. Een belangrijk eerste onderdeel daarvan is dat het gaat over levende micro-organismen. Het is dan eigenlijk ook belangrijk wanneer een probioticum naar voren gebracht wordt als zijnde een probioticum, dat die micro-organismen dan ook gespecificeerd worden. En zoals bij elk micro-organisme gebeurt het eigenlijk op het level van de genus, species en dan de strain ervan. Hier heb ik twee voorbeelden gezet, namelijk Limosylactibacillus reuteri, ATCC-PTA 5289 en DSM 17900. 38. Wat ook belangrijk is, je hebt het misschien al gehoord, dat is niet super gemakkelijk om uit te spreken, is dat fabrikanten ook dikwijls eigenlijk een populaire naam die makkelijker uit te spreken is, geven aan hun product. In dit geval wordt de naam die aan het product van deze twee strains wordt gegeven, is eigenlijk L. Reuteri prodentis. Daarnet heb ik eigenlijk al lactobacillus gezegd in plaats van Limosylactobacillus reuteri. Dat komt omdat deze naam eigenlijk pas in het voorjaar geïntroduceerd is. Dus vergeef mij als ik nog soms af en toe praat over lactobacillus in plaats van Limosylactobacillus. Maar om het vervolg het wat gemakkelijker te maken, zal ik gewoon over prodentis praten. Als we dan eventjes teruggaan naar de definitie, dan had ik het daarnet al over de levende micro-organismen. Dus als men praat over bepaalde probiotische voordelen van een product, dat het belangrijk is dat de micro-organismen gespecifieerd zijn. Maar daarnaast is het ook belangrijk dat de hoeveelheid van die micro-organismen in dat product gespecifieerd worden. En in dit product, dit Lactobacillus reuteri bevat, is dit namelijk 10 tot de 8e colony-forming units van elke strain per tablet. Het viel misschien al op, maar ik heb het al veel over Lactobacillus reuteri prodentis gehad. En degenen die zich inschrijven voor de sessie weten natuurlijk ook dat deze sessie georganiseerd wordt door Sunster. Dus ik zal het dan ook vooral over het product met Lactobacillus reuteri prodentis hebben. En dat is op onze markt beschikbaar als PerioBalance. Op zich maakt dat mij gemakkelijk, want er zijn heel veel producten. En niet elk product heeft eigenlijk dezelfde werking. En zo kunnen we ons volledig focussen op PerioBalance. Dat is eigenlijk ook het tandheelkundige probioticum waarvan het de meeste studies beschikbaar zijn. Dat zul je straks ook wel merken. En als we naar de titel kijken, dan is het tweede deel natuurlijk de tandheelkundige praktijk. Waarom zouden we probiotica nu inzetten in de tandheelkundige praktijk? Wel, heel cru genomen, en het is een beetje een veralgemening natuurlijk, maar de belangrijkste tandheelkundige aandoeningen, denk maar aan parodontitis, maar ook aan caries, zijn eigenlijk het gevolg van een dysbiose. En een mogelijke manier om dit op te lossen zou kunnen zijn door het gebruik van probiotica, waarbij we door het toevoegen van goede bacteriën eigenlijk terug een beetje de balans tussen de slechte en de goede bacteriën herstellen. Zo, en nu is het tijd voor het echte werk. En zou ik graag met jullie enkele indicaties die reeds in de literatuur beschreven zijn, meer in detail willen bekijken.
Laten we starten bij de parodontologie. Natuurlijk enerzijds omdat dat het topic is waar ik het meeste mee vertrouwd ben, maar anderzijds zeker ook omdat in de parodontologie eigenlijk de meest onderbouwde indicaties zijn voor het gebruik van probiotica in het algemeen en periobalance in het meer bijzonder. Als we spreken over de parodontologie en het gebruik in het algemeen en het gebruik van probiotica, dan kunnen we eigenlijk twee belangrijke indicaties onderscheiden. We kunnen het eerste gebruiken voor de preventie van parodontale aandoeningen en anderzijds voor de behandeling van parodontale aandoeningen zoals gingivitis en parodontitis. Laten we starten bij het belangrijkste, de preventie. En daar is natuurlijk de vraag van 1 miljoen: kunnen probiotica parodontitis voorkomen? Aangezien dat parodontitis eigenlijk een proces is dat zich pas over lange tijd ontwikkelt, in de meeste gevallen toch, zou het betekenen om die vraag te kunnen beantwoorden dat we eigenlijk heel lange klinische studies nodig hebben, waarbij dat we een hele grote cohort van patiënten opvolgen. U hebt misschien al door, ik spreek over heel lang opvolgen, heel veel. Dat betekent eigenlijk dat dat zowel financieel als logistiek heel grote studies zijn en zulke studies zijn dan ook echt niet beschikbaar op dit moment. Een alternatief zou kunnen zijn dat we een experimenteel parodontitis-model gebruiken in dieren. Om de vraag terug te beantwoorden, kan Lactobacillus reproductis parodontitis voorkomen? Echter, op dit moment er zijn zo'n studies beschikbaar, maar niet over het Prodentis product. Het dichtste dat we bij het beantwoorden van die vraag zullen komen, is waarschijnlijk met de volgende studie. Dat is een studie van de Duitse groep van Ulrich Slagenhoff, waar ze eigenlijk gekeken hebben naar de consumptie van Prodentis zuigtabletten in Navy Sailors. Voor deze studie hebben ze eigenlijk 72 van die matrozen gerecruiteerd. En super interessant aan die studie is eigenlijk dat die matrozen samen op missie gingen. En dat betekent dat ze eigenlijk in heel gecontroleerde omstandigheden leefden. Een veelgehoord commentaar op een klassieke klinische studie is vaak dat er heel veel parameters zijn dat we niet onder controle hebben. Denk maar aan wat dat de patiënten eten, de stress van de patiënten, hoeveel dat ze slapen. En we weten dat sommige parameters, zeker bijvoorbeeld ook de voeding en zo, de beweging, toch wel potentieel een invloed kunnen hebben op de parodontale gezondheid. Dus hier heel interessant, die 72 matrozen waren eigenlijk constant gedurende de hele studie in een gecontroleerde, dezelfde omgeving. Aan deze 72 matrozen werd aan de helft een probiotische tablet met Prodentis gegeven gedurende 6 weken, 2 keer per dag, 's ochtends en 's avonds, en aan de andere helft een controletablet. En als we dan kijken naar de primaire uitkomst, de primaire uitkomst is hier bloeding na sonderen. Dat is eigenlijk een belangrijke uitkomst die iets zegt over de gingivale gezondheid. Dan zien we eigenlijk een opmerkelijk verschil. Wanneer dat de studie begon, dus wanneer ze vertrokken, de matrozen, bloedde 37% van de sites in de Prodentis-groep. In de controlegroep was dit vergelijkbaar, 41%. Op 2 weken was het een intermediaire analyse, maar sinds dat onze tijd beperkt is, ga ik direct naar de 6 weken. En daar zien we in de Prodentis groep dat eigenlijk het aantal bloedende sites van 37% is verminderd naar 10%. In de controlegroep zien we dit verschil helemaal niet en is het eigenlijk quasi hetzelfde gebleven. Dus gaat het van 41% bloedende sites naar 42%. Er is dan ook een significant verschil tussen de probiotica groep en de controle groep.
Maar ook in die studie, als er andere parameters werden bekeken, waren die eigenlijk significant lager in de prodentisch groep dan in de controlegroep. Denken we aan gingivale index plak en aan pocket probing tipt. Zo, dus de preventie hebben we reeds besproken. Dan kunnen we gaan naar de behandeling van gingivitis. Over de behandeling van gingivitis ga ik niet per se dieper ingaan. Er zijn verschillende studies over beschikbaar. De studies zijn echter heel heterogeen, wat ze moeilijk te vergelijken maakt. Maar ook de resultaten zijn heel heterogeen. Wat bedoel ik daarmee? Sommige zijn positief, andere zijn minder positief, andere zijn negatief. Zowel wat betreft bloeding na sonderen, gingivale index en plakindex. Alleen voor de gingivale index en het bloeden na sonderen is er eerder een positieve trend dat de prodentisch groep iets beter doet dan de controlegroep. Maar voor mij zijn de resultaten op dit moment te heterogeen om echt straffe uitspraken erover te kunnen doen. Er is echter één heel interessante indicatie. En dat is het gebruik van probiotica bij zwangerschapsgingivitis. De studie die we hier hebben komt eigenlijk terug van dezelfde groep als de vorige studie en gaat nu over het gebruik van de Prodentis-tabletjes bij zwangerschapsgingivitis. In deze studie werden 45 vrouwen geïncludeerd die in hun derde trimester van de zwangerschap waren en waarbij zwangerschapsgingivitis werd gedetecteerd. En zoals altijd natuurlijk in een randomized control trial, kreeg de helft 2 keer per dag het probiotico tot de bevalling en de andere helft kreeg een controletabletje. Als we ook hier weer kijken naar de primaire uitkomst, dit keer werd ook weer gekeken naar de gezondheid van het tandvlees, maar was de primaire uitkomst niet bloeding na sonderen, maar de gingivitis-index. Er bestaan eigenlijk heel veel verschillende gingivitis-indexen die gebruikt worden in de studie. Wat ze allemaal gemeen hebben, is dat ze eigenlijk kijken naar de gezondheid van het tandvlees door beoordeling van de roodheid, de zwelling, de bloeding. Wat die cijfertjes, deze gingivale-index gaat eigenlijk van 0 tot 4, zodat jullie het een beetje kunnen plaatsen. Maar wat vooral opvalt, in het begin van de studie, wanneer de patiënten gerecruiteerd zijn, is de gingivale-index eigenlijk vergelijkbaar. 1 in de prodentisch groep en in de controlegroep 0,9. Echter, op het einde van de studie, dus juist wanneer de vrouwen bevallen zijn, zijn ze eigenlijk opnieuw geëvalueerd, zien we dat dit gedaald is tot 0,2 in de prodentisch groep. En in de controlegroep is het ook lichtjes gedaald, of eigenlijk bijna niet gedaald naar 0,7. Als deze waarden dan ook weer werden vergeleken, intuïtief lijkt het al zo, maar het werd ook nog eens statistisch bevestigd, is de gingivale index significant lager in de prodentisch groep in vergelijking met de controlegroep. Zo, dus een eerste indicatie is duidelijk: het gebruik van prodentis bij zwangerschapsgingivitis. En dan gaan we natuurlijk naar parodontitis. Voor ik dit met jullie overloop, zou ik graag nog in het kort heel even snel naar de nieuwe guidelines over de behandeling van parodontitis gaan. En daar wordt eigenlijk in verschillende stapjes mooi beschreven hoe een paropatiënt behandeld zou moeten worden. De eerste stap is eigenlijk een verandering van de gewoontes van de patiënt. En dit houdt enerzijds in de poetsgewoontes aanpassen, zowel het poetsen als het interdentaal poetsen, en ook de risicofactoren onder controle brengen. Dan hebben we het natuurlijk over roken, vooral, en diabetes. De tweede stap, die kan gecombineerd worden met de eerste stap, is eigenlijk de oorzaakgerichte therapie. Wat bedoelen we daarmee? Het controleren van de subgingivale biofilm door subgingivale instrumentatie. Dit wordt ook wel de instrumentele of niet-chirurgische behandeling genoemd. Dit kan zowel met manuele of met handinstrumenten als met ultrason natuurlijk.
Na de oorzaakgerichte therapie volgt eigenlijk de derde stap. En dat is dan de behandeling van de sites die niet adequaat reageren. En dus waar dat er eigenlijk nog pockets aanwezig zijn. Dit kan zowel chirurgisch, zowel resectief als regeneratief, als ook terug met ultrason of met handinstrumenten door herinstrumentatie, al dan niet met bijvoorbeeld extra antibiotica. En de vierde stap is de ondersteunende therapie. Eens dat een patiënt een parapatiënt is, is de patiënt ook een parapatiënt voor de rest van zijn leven. En deze ondersteunende therapie is eigenlijk een combinatie van alle bovengaande. Als we nu stap naar stap, stap voor stap het gebruik van probiotica gebruiken, kunnen we natuurlijk beginnen bij de eerste stap. Hoe probiotica daarvan nut zou kunnen zijn, dat zie ik niet echt in. Er zijn dan ook geen studies die dit onderzoeken. Bij de oorzaakgerichte therapie of de instrumentele therapie zijn er verschillende studies beschikbaar. Als er verschillende studies beschikbaar zijn, dan kijk ik graag naar de studie met de meeste impact. Van klinische studies over een bepaald product zijn het vooral de randomized controlled trials. Maar als er verschillende trials over hetzelfde onderwerp al aanwezig zijn, dan hebben we ook vaak een review. En in dit geval is eigenlijk het hoogst mogelijke bewijs aanwezig, namelijk een systematic review gecombineerd met een meta-analyse. Een meta-analyse is eigenlijk een soort statistische analyse waarbij de alle studies over een bepaald onderwerp die vergelijkbaar zijn, kunnen gecombineerd worden. En voor we dit verder in detail gaan bespreken, wil ik graag eventjes naar de onderzoeksvraag van deze studie kijken. Een onderzoeksvraag wordt typisch voorgesteld als een PICO-vraag, waarbij dat we eerst kijken naar de populatie waarin men geïnteresseerd is. En hier gaat het natuurlijk over parodontitis-patiënten. Zoals je ziet, hier spreken we nog over chronische parodontitis. Ondertussen sinds 2018 en de nieuwe classificatie met stadium en graad spreken we niet meer over chronische en agressieve parodontitis. Maar iedereen begrijpt al waarover dat gaat. Daarnaast is de interventie waarbij we geïnteresseerd zijn, probiotica, als een adjunctieve therapie bij scaling en root planning. De C staat dan voor comparison of vergelijking. En dit wordt vergeleken met enkel scaling en root planning of een placebo. En de O staat voor outcome. En de outcome of uitkomst waarin we geïnteresseerd zijn, is pocket probing depth reduction. Of pocket reductie natuurlijk. En in de systematic review zijn 4 studies geïncludeerd, zoals jullie kunnen zien. Het zijn allemaal randomized clinical trials. Er zijn 30 tot 40 patiënten per studie geïncludeerd. De opvolging was 42 dagen tot 1 jaar, dus daar was wel een groot verschil. En alle studies gebruikten Prodentis 2 keer per dag, 's ochtends en 's avonds. Het gebruik of de duur van het gebruik was echter verschillend van 3 weken tot 3 maanden. Natuurlijk zijn we het meest geïnteresseerd in de resultaten en laten we daar dan ook direct naar kijken. Het eerste wat ik met jullie wil bespreken is natuurlijk de typische uitkomst in parostudies, de overall pocket reductie. Op korte termijn, met korte termijn bedoel ik juist na het stoppen van het probioticum. En wat zien we hier? In de probiotische groep, dat zien we door dit diamantje, is er eigenlijk 0,5 mm meer pocket reductie dan in de controlegroep. En dit verschil is ook statistisch significant. Natuurlijk 0,5 mm, dat lijkt echt niet veel. En dat is ook moeilijk voor te stellen, want dat gaat natuurlijk over heel de mond, zijn gemiddelde. Maar misschien interessant om het te vergelijken met antibiotica. Daarvoor keek ik naar de heel recente studie van Teugels uit 2020 van de nieuwe workshop. En daar zien we eigenlijk dat de winst in pockets
diepte-reductie die we hebben in een probiotica-groep overeenkomt met de winst die men kan bekomen door het gebruik van een antibioticum. We moeten natuurlijk wel voorzichtig zijn met die vergelijking, want pas door een directe vergelijking kunnen we ook zeker zijn dat deze gegevens natuurlijk kloppen. Maar op zich is het wel interessant om te vermelden dat de pocket diepte reductie winst die we krijgen met probiotica vergelijkbaar is als met antibiotica. Naast de pocket diepte reductie in het algemeen is het misschien nog interessanter om enkel naar de type pockets te kijken. Want als we naar alle pockets in de mond kijken, dan rekenen we eigenlijk ook de pockets mee die geen pockets zijn. En wanneer we alleen naar de diepe pockets kijken, zegt dat eigenlijk al iets meer voor de patiënt. Want de diepe pockets, de pockets van 7 mm of meer, dit zijn eigenlijk de typische pockets die zich niet sluiten na de instrumentele of initiële therapie en die later nog opnieuw behandeling zullen nodig hebben. Als we naar deze pockets kijken, dan zien we eigenlijk terug dat in de probiotica groep er 0,7 mm meer pocketreductie is dan in de controlegroep. Ook hier heb ik dat even in het licht gezet van de antibiotica. En ook hier zien we dat het vergelijkbaar is. Maar die millimeters, dat zegt natuurlijk niet zoveel voor de patiënt. Daarom wil ik nog een laatste parameter bespreken die in twee van deze vier studies was besproken. En die misschien het meest belangrijke voor de patiënt is, hoe dat die millimeters zich vertalen in de nood van chirurgie. Want geef toe, chirurgie, dat is waar elke patiënt eigenlijk tegenop kijkt. De patiënten associëren dat vaak met nalast, extra kost enzovoort. En ook hier zien we iets heel interessants. De nood voor de chirurgie, of het gaat over het aantal patiënten, is eigenlijk veel kleiner in de prodentis dan in de controlegroep, significant kleiner. Zowel in de studie van Teugels van 2013 als de studie van Texier uit 2015. Plus, de patiënten die dan toch nood hadden aan chirurgie, hadden altijd in veel minder sites nood aan chirurgie dan in de controlegroep. Natuurlijk kunnen we zeggen, omdat de studie al wat ouder is, zijn er dan geen recentere studies? Ja, er is eigenlijk maar één recentere studie die over twee artikelen is verspreid van de groep van Pelikos, die in Hongkong werkt. Dit is de studie. In de studie heeft eigenlijk dezelfde opzet als de vorige studies die ik besproken heb en vergelijkt eigenlijk gewoon scaling en root planning versus scaling en root planning plus prodentis. Hier wordt prodentis voor 3 weken aangeraden. 4 weken bedoel ik, sorry. En ook 2 keer per dag. Maar deze studie vond geen verschillen tussen de probiotica en de controlegroep. Echter, als we meer in detail naar de resultaten kijken, dan zien we eigenlijk dat de pockettypte of de gemiddelde pockettypte al super laag is in het begin van de studie. Dan spreek ik van 3,1 mm en 3,5 mm gemiddeld in beide groepen. Als we weten dat we pas over een pocket spreken, maar als het meer dan 3 mm is, dan kun je inbeelden dat deze patiënten eigenlijk niet echt veel pockets hadden. En als we dat dan vooral gemeen over heel de mond, ja, dan was er misschien ook gewoon niet veel voordeel te bekomen. De auteur moet dat ook zelf gerealiseerd hebben. En heel recent is er eigenlijk een subanalyse verschenen waar hij enkel kijkt naar de molaren, typisch de plaats waar er meer diepe pockets komen, met diepe pockets. Dus zoals ik zei, naar eigenlijk de molar sites waar de pockets 7 mm of meer waren. En nu blijkt dat in de probiotica groep wel een betere pocketreductie is, ook meer clinical attachment gain en ook meer het aantal pockets dat gesloten is. Dus pocket closure is eigenlijk waar we in het begin van de studie een pocket hebben en dan op het einde van de studie niet meer. En het is eigenlijk een uitkomst die meer en meer populair wordt in de literatuur. Zo. Dus na de instrumentele therapie
komt eigenlijk het behandelen van de niet-responsieve sites. Dat kan enerzijds met chirurgie. Op dit moment zijn er geen studies die het gebruik van probiotica bij chirurgie bespreken, of toch niet zolang dat ik weet. Maar er is wel één studie die herinstrumentatie van de resterende pockets na Skillinger rootplanning beschrijft. En dat is een studie die ik heel goed ken, want dat is een studie die ik zelf heb uitgevoerd. In deze studie hebben we 44 patiënten gerecruiteerd. Hebben we terug eigenlijk een herinstrumentatie gedaan van de diepe pockets. En de patiënten daarna probiotica toegediend. De probiotische therapie was ook hier weer 2 keer per dag, 's ochtends, 's avonds, gedurende 12 weken. Ook hier kijken we zoals traditioneel weer naar de pocketreductie. En we zien in de controlegroep dat het van 3,1 naar 2,6 gaat. En in de controlegroep dat het van 3,3 naar 2,9 gaat. Als we het verschil eigenlijk vergelijken, dat is een statistisch significant verschil. Ook als we het verschil tussen de 24 weken en baseline vergelijken bij beide, is er eigenlijk significant meer pocket dieptereductie in de prodentisch groep. Ook in deze studie, die niet dat ik het nu vermeld heb, betekent dat ook voor de patiënten dat er statistisch significant minder chirurgie nodig was in de prodentisch dan in de controlegroep. En ook in de pocket closure zagen we eigenlijk in de prodentisch groep dat het significant beter was dan in de controlegroep. In de prodentisch groep was er een pocket sluiting van 67%. In de controlegroep was het maar goed de helft van alle pockets. En dan gaan we over naar de vierde stap van de parodontale therapie, de ondersteunende therapie. Ook hier verscheen eigenlijk recent een artikel over. En hier zie je dan, aangezien dat het een meer recent artikel is, dat we toch wel spreken over stadium 3 en 4 in graad C, dus volgens de nieuwe classificatie. In deze studie werden 20 patiënten gerecruiteerd. Niet zo'n groot study sample, spijtig genoeg. En ook hier werd eigenlijk een behandeling uitgevoerd van de diepe pockets. Dit werd door met de instrumenten van EMS gedaan. Dus zo werd dat ook naar hun concept de guided biofilmtherapie genoemd. Maar eigenlijk komt dat neer op het verwijderen van de biofilm, zowel supra- als subgingivaal, door behulp van ultrason en airpolishing. En ook hier werd terug hetzelfde schema aangehouden van de probiotica. De helft krijgt het probioticum 2 keer per dag, gedurende 12 weken, de andere helft de controlezuchttabletjes. En ook hier terug, het is altijd hetzelfde. Kijken we naar pocketdieptereductie. En we zien in de prodentisch groep dat de pocketreductie van 2,23 naar 1,76 gaat. In de controlegroep start het eigenlijk op hetzelfde niveau en neemt het maar af tot 1,9. Dus ook hier is het duidelijk dat de pocketdieptereductie significant meer is in de prodentisch groep dan in de controlegroep. Maar tandheelkunde is natuurlijk zoveel meer dan enkel parodontologie. En ook buiten de parodontologie zijn er enkele interessante studies. Spijtig genoeg is de tijd beperkt, dus kan ik maar op enkele ingaan. Maar een eerste gaat eigenlijk over het preventieve effect van probiotica op jonge leeftijd, zoveel jaar later, betreffende caries. Voor deze studie werden 113 patiënten gerecruiteerd. Het ging er enerzijds over vrouwen die zwanger waren. En dan kreeg het kindje eigenlijk nog tot 1 jaar 5 druppeltjes van L. reuteri ATCC 55.730. Dus het is maar 1 van de 2 strains die in prodentis zit. Dat is misschien wel belangrijk. Initieel werden die probiotica ook niet gegeven
tegen karies. Maar dat is typisch een product dat gegeven werd in studies tegen allergie. Zoveel jaar later hebben ze dan die kinderen die deelnamen aan de studie terug opgeroepen, namelijk toen dat ze 9 jaar waren, en hebben ze eigenlijk onderzocht of dat er in de probiotica groep minder karies waren dan in de controlegroep. En wat vonden ze? In de probiotica groep waren er meer kinderen die geen karies hadden, en was ook de prevalentie van proximale karies veel lager. Dus het gebruik van probiotica in het eerste levensjaar kan er eigenlijk toe leiden dat kinderen op latere leeftijd minder karies hebben. Maar ook op oudere leeftijd kunnen probiotica nog nuttig zijn tegen karies of in een kariespreventie. Dat is weer een studie van de groep van Svante Twetman. Die hebben eigenlijk heel veel onderzoek gedaan naar karies en probiotica. En zij hebben nu eigenlijk jonge adolescenten gerecruiteerd, waarbij dus er eigenlijk al beginnen karieslesies aanwezig waren. Dus ze hebben 36 adolescenten gerecruiteerd. En ook weer, zoals altijd bij een RCT, de helft prodentisch gegeven, de helft een controletablet. En wat bleek in de prodentisch groep, was er een significante afname over de tijd wat betreft de fluorescentiemetingen. Dat is een soort meting over hoe dat die karies ontwikkelen. Echter, wat dat belangrijk is, is dat er geen intergroep verschil werd gevonden tussen de prodentisch groep en de controlegroep. Maar naast karies zijn er ook andere toepassingen. Bijvoorbeeld in de behandeling van Candida. In deze studie werden 215 oudere personen gerecruiteerd in rusthuizen. Ook hier weer werd dan de helft 2 keer per dag prodentis toegediend en dan de andere helft een controlezuigtablet. Hier keek men natuurlijk niet naar pocketdiepte-reductie of het voorkomen van karies, maar keek men naar de prevalentie van Candida, van de gist Candida, in het speeksel. En wat bleek? Terwijl in de prodentisch groep 72% van de mensen deze gist in het speeksel hadden, was het slechts 50% na het gebruik van het probioticum. In de controlegroep zien we echter iets heel anders. In het begin van de studie had 66% van de mensen deze gist in zijn speeksel. En het neemt eigenlijk toe tot 79% na 12 weken. En ook hier, intuïtief, is het wel duidelijk dat 51% lager is dan 79%. Maar ook als we dit specifiek statistisch bekijken, blijkt dat in de prodentisch groep dit significant lager is. Het procent mensen met deze gist in zijn speeksel dan in de controlegroep. Dan denk ik dat het belangrijkste deel van de presentatie achter ons ligt. Voor degenen die ondertussen bijna in slaap zijn gevallen, nu is het even tijd om op te letten. Want nu komt de belangrijkste boodschap van de hele avond. Wat kun je nu zelf doen met probiotica in je tandheelkundige praktijk? Allereerst is het belangrijk om, zoals ik gezegd heb toen we de definitie bespraken, te beseffen dat de resultaten die ik in deze presentatie heb gepresenteerd enkel geldig zijn voor de zuigtablet, die 2 x 10 tot de 8e coloniformiljoen prodentis bevat. Dat betekent dus dat als de patiënt een ander product van de apotheker mee zou krijgen of u raadt de patiënt een ander product aan, dat dit niet betekent dat die voordelen die ik besproken heb of voor dat product geldig zijn. Want niet alle producten, niet alle strains hebben namelijk hetzelfde effect. Dus we kunnen niet het effect van een specifieke strain of van een specifiek product zomaar extrapoleren naar een andere strain, een ander product.
Hoe kunnen we het nu specifiek inzetten in onze klinische praktijk? We kunnen het enerzijds gebruiken in de behandeling van parodontale aandoeningen. Voor de andere indicaties, bijvoorbeeld de preventie van caries of het managen van candida-infecties, maar ook andere indicaties die ik nu niet besproken heb, zijn er wel hoopgevende studies, maar die zijn eigenlijk nog heel beperkt. Meestal is er maar één of twee. Dus eigenlijk zijn er meer studies nodig om dit effect eigenlijk te bevestigen. Maar dat betekent natuurlijk niet dat je het niet kan gebruiken voor die patiënten. Het is alleen minder onderbouwd dan voor parodontale aandoeningen. Als we het voorschrijven, dan raden we het best 2 keer per dag aan, 's ochtends en 's avonds, en liefst 30 minuten na het tandenpoetsen. Zodat eigenlijk de biofilm optimaal verdwenen is. En als er een antibacterieel product in de tandpasta zit, dat het ook eigenlijk niet de probiotica tegenwerkt. Het is natuurlijk altijd belangrijk om voordat je een probiotisch product aanraadt, een zo gunstig mogelijke situatie te creëren met de patiënt. En in dat opzicht is het eigenlijk belangrijk om de biofilm voordien te verwijderen en de patiënt ook zo'n goed mogelijke mondhygiëne aan te leren. Wat ook belangrijk is, als je de tabletjes aanraadt aan de patiënt, op zich zijn het heel aangename tabletjes, ze hebben gewoon een muntsmaak. De gevriesdroogde bacteriën zitten wel een beetje in als kleine stukjes of je kunt ze aanvoelen. Maar het is ook wel belangrijk om te zeggen aan de patiënt dat het een zuigtablet is en het duurt ook wel eventjes tegen dat de tablet is opgelost in de mond. Spijtig genoeg zijn we nu in een webinar, anders hadden we allemaal een tabletje kunnen proberen natuurlijk, zodat we eens wisten hoe dat het smaakte. En zo, dus de 2 indicaties waar we het eigenlijk kunnen gebruiken is zwangerschapsgingivitis. Vanaf dat de eerste tekenen eigenlijk optreden, kunnen we het aanraden aan onze patiënten om 2 keer per dag te gebruiken, totdat het kindje geboren wordt. Bij parodontitis raden we ook aan om het 2 keer per dag te gebruiken, en liefst 3 maanden lang. Die 3 maanden eigenlijk gesteund op de studies die aanwezig zijn. Als het voor de patiënt echter onmogelijk is om verschillende redenen om dit product 3 maanden lang te gebruiken, dan denk ik bijvoorbeeld aan het feit dat de patiënt het misschien te duur zou vinden of dat het toch niet mogelijk zou zijn op een of andere manier, dan zou ik zeker aanraden, gebaseerd op de studie van Vivekananda en de Turkse studies van de groep van Yilmaz, om het toch zeker minstens 3 weken te gebruiken. Want zij zagen eigenlijk na 3 weken ook al een positief resultaat. En bij parodontitis is het ook belangrijk om te begrijpen dat op verschillende momenten in de behandeling kan ingezet worden. Ten eerste bij de oorzaakgerichte therapie of de instrumentele therapie. Daarnaast bij herinstrumentatie. En bij de ondersteunende parodontale therapie. Zo, bedankt voor jullie aandacht. Ik hoop dat jullie iets bijgeleerd hebben. En als er nog vragen zijn, die kun je altijd aan ons stellen via de chatbox aan de zijkant. Fijne avond nog.